goed, ik ontspan. Ik ben Anne Christiaans, nog altijd 39 jaar, nog eventjes. Ik ben van Tongeren, ik ben daar eerste schepen en ik ben Vlaams parlementslid voor CD&V. Ik ben een echte levensgenieter, spontaan, misschien op het randje van impulsief en daadkrachtig. Ik ben altijd een hele bezige bij geweest en in 2003 ben ik bij Jong CVV Tongeren terechtgekomen, een hele toffe groep. En eigenlijk vooraleer dat ik het wist, ben ik in de politiek gerold. Ik ben gemeenteraadslid geworden. Ik heb de partij op provinciaal vlak altijd gesteund met de verkiezingen. En vooraleer dat ik het wist, was het mijn leven. En nu doe ik elke dag met hart en ziel aan politiek. Eigenlijk is politiek doen ook wel een beetje mijn hobby, want anders gaat dat niet. Politiek is geen dagtaak, maar is eigenlijk 24 op 24, 7 op 7. Maar als ik vrije tijd heb, dan breng ik het heel graag door met mijn zoontje Mathies. Gewoon genieten van de kleine dingen en ook een wijntje met mijn vriendinnen. Liefst op een zonnig terras, zoveel als mogelijk. Beroepshalve ben ik advocaat. Ik ben actief aan de balie van Tongeren, maar dat is momenteel wat op een laag pitje, want als schepen van Tongeren en Vlaams parlementslid heb ik mijn handen meer dan vol. Er zijn zoveel sterke vrouwen, gelukkig maar in de politiek, maar ook op in alle andere sectoren. Het mogen er natuurlijk altijd meer zijn, maar ik heb eigenlijk ook heel veel respect voor de lokale voorzitter van de lokale vereniging die het probeert leuk te maken voor haar wijk, dorp of stad. Oei, dat is moeilijk. Ik mag toch ook gewoon mezelf zeggen, hè, in alle eerlijke onbescheidenheid. Maar ik neem natuurlijk heel graag al mijn CD&V-collega's mee.